Ik eis dat. En anders dan sleep ik de rechter voor de rechter. Arme. Die bab moet het echt niet makkelijk hebben. Dus ik ga haar gewoon hier uitnodigen in de filmclub. En we gaan dus haar 3 favoriete liefdesverdrietfilms kijken. Geef het aan mij. Word gebleten vandaag. Ja, maar ja, ik zeg het. Ik heb de laatste week naar familie gekeken. Sorry. Wat is dat allemaal? Super pijnlijk. Ja, al mijn energie is uit mijn lijf eigenlijk. Kei veel chocolade, daar in de kast. Zie, ik heb maar een jogging aan, zegt ze, met kei grote oorbellen in. Ben je met jogging gekomen? Echt nice. Kijk gewoon, daar in de kast. Oh! Ik ga los overdrijven. Ik heb nog kaarsen. Ik heb gekozen Her, 500 Days of Summer en Eternal Sunshine of Spotless Mind. Oh my god. Je moet echt hard blazen. Oh, dat geluidje alleen al. Waarom is Joaquin Phoenix uw lievelingsacteur? Ik vind hem ten eerste super knap. Check! I mean... Hij heeft kei veel charisma, jong. Het is dus science fiction, hè? Ja, eigenlijk is het science fiction. Maar wat heel veel mensen denken bij science fiction is het dan zo pieuw, pieuw. Robots, de wereld gaat vergaan. Ja, maar dat is dus niet het geval, hè. Ik ziet er daar heel echt eenzaam dat uit. iedereen binnen 10 jaar super eenzaam wordt. Hier, eet al maar een melkcake. I love the melkcake. Oh, dat gaat niet. Element Software is proud to introduce the first artificially intelligent operating system. Artificial intelligence is echt het einde van de mensheid. Maar niet aan doen denken. Maar nee, ik vind dat super graaf, hè. Oh, nu komt bijna de plot twist. Hier komt Samantha. Hello, I'm here. Scarlett Johansson in the building! Dat was eerst een andere actrice, hè? Wist je dat? En dus die hebben gewoon alles van haar eruit gehaald. Scarlett Johansson gecast. Joaquin Phoenix vindt zichzelf ook geen goede acteur trouwens, hè? Ik weet het. Die vindt zichzelf niet goed en dan denk ik, wauw. Zou die zoiets willen tekenen en zeggen, het is dat wel goed. Ze zijn wel goed bezig. And stop. Now turn around 360 degrees. Slower, slower. Dat is echt een keileuk stuk dit. Okay, and stop. Die ziet is alles, hè, want die heeft zo dat cameraatje. Dat is echt alles. Bless you. Thank you. In een interview zegt hij ook dat hij zo altijd een stuk van zichzelf in het personage probeert te leggen, maar dat het hier super moeilijk was, want zijn hart is nog nooit echt gebroken. Heel die film zuigt u eigenlijk leeg, hè? Kijk, als je zo net door een liefdesbreuk gaat en je ziet dan dit, dan denk je toch, het kan nog altijd erger eigenlijk. Oh, mijn persoonlijke favoriet. De 500 Days of Summer gaat over een meisje en een jongen die uit elkaar zijn. En de jongen is de protagonist en die gaat dan het verhaal vertellen over hoe het is fout gelopen. En gaandeweg leert hij zichzelf weer kennen. There's only 2 kinds of people in the world. There's women and there's men. Zoe Deschanel. Ik vind die in New Girl de max. Maar ik vind die in 500 Days of Summer echt... Maar dat is het ding. Dus ik heb die film echt volgens mij al 100 keer gezien. Ik heb niet van buiten. Maar ik heb lang niet doorgehad dat het verhaal vanuit zijn perspectief is. En dat je haar dus gewoon slecht ziet, maar je weet helemaal niet of dat die echt al zo slecht was. Snap je? Hij herinnert haar gewoon zo slecht. Waar, Maar dus die schrijver, die was gedumpt. En die heeft die film daarover geschreven. En hij had in de eerste draft was het personage van Summer echt zo'n mega bitch, maar hij heeft het dan wel aangepast naar het einde toe, omdat hij er een beetje aan het overgeraken was. En ze waren dan uiteindelijk vrienden geworden. Oh, where is he? Heb je dat ooit al gedaan, zo'n bord kapot? Nee. Ik wil dat super erg doen. Ah, Dat hadden we moeten doen. kunnen we dat nog doen? 3, 2, 1. Wat een leuke eerste date is dit ook. Volgens mij hebben superveel koppels al nagedaan. Naar de Ikea. Ja, zo wat deze scène naspelen. Oh, zij, echt waar. Gotta tell you this, man. There's a Chinese family in our bed. Oh, maar dat is echt waar. Ja, ik was al vergeten dat die daar echt staan.
Ik hoop voor u echt dat je iemand vindt die met u naar de IKEA gaat. Dank je. Dat is zo goed. Dat is ook exact... Nee, ga eerst. Dat is exact hoe ik ben als er zoiets is gebeurd of zo. Of je zo mega verliefd bent, dan zou ik ook tegen alles zo dansen. En Ik wil super graag bij familie zo 1 aflevering. die scène zat er oorspronkelijk niet in trouwens, deze. Het stond niet in het script. Nee. Tom walked to her apartment, intoxicated by the promise of the evening. Daar ben ik nu echt van blij als ik dat zie. His expectations would align with reality. Man, ik ga zo emotioneel naar huis rijden zo meteen. Jesus Christ. She's got you high and you don't even know yet. De eerste keer dat ik die film heb gezien was toen ik nog niet zo lang uit elkaar was met mijn eerste echte vriendje. Ik ben daar 3 jaar mee samen geweest. En toen hebben we die film gezien en ik heb die toen op een gegeven moment moeten op pauze zetten. Omdat ik dus niks meer zag van zo hard uit. Hi, I could give you a ride if you need. Cold. Okay, this is Frosty. You're not a stalker or anything, right? Kate Winslet was ook super blij met deze rol. Zij werd helemaal niet meer cool gezien, ja. En toen werd zij daarvoor gecast en die heeft daar keiveel aan te danken. Nu. Stel je voor dat je door een mega heartbreak gaat, zoals Emma met Guido, en je hebt de optie No way. om niet te wisselen. No way. En iedereen die daar ja op zou antwoorden moet Eternal Sunshine of the Spotless Mind kijken. Ja, Emma heeft al keiveel meegemaakt, dus die zou toch ook hetzelfde doen. Ja, ik denk dat wel echt. Emma heeft echt mega veel shit meegemaakt. Hè. Die is er ingekomen in familie omdat ze aangereden was. Dan was die half verlamd. En dan was die in het ziekenhuis en hebben ze die geopereerd. Die is bijna gestorven tijdens de operatie. Dan werd die ineens zwanger als een tiener. Surprise! Het kind is ook ontvoerd geweest door haar vader. Of zij terug gaan halen, dat is dan goed komen. Dan is haar lief gestolen auto-onderdelen beginnen verkopen. Dan is hij een handlanger van hem. Heeft hij dan iemand op hen afgestuurd om hem te vermoorden. Heeft daarmee gevochten. Zij hebben die vermoord omdat zij vermoord was. Dus Emma is ook al eens gestorven geweest. Die is dus ook levend geworden. En ondertussen is haar vriend ook gigolo. Omdat hij een gigantische gluten heeft. En er komt echt nog zoveel shit aan. Je zou voor minder geheugen willen wisselen. Ja, toch. Ruth. I'm ruthless at the I moment. really should go. I gotta catch my ride. So go. I did. I thought maybe you were a nut. De aangrijpende scène die ik ooit heb gezien. Dat huis begint dus onder water te komen en hij blijft op Clementine roepen dat ze moet vertrekken, want hij heeft door van shit, ik ben niet aan het wissen uit mijn hoofd. Why, Joel? I love you. Maybe in one Ik vind die film die maakt een gat in uw lijf, niet gewoon in uw hart, maar echt in uw lijf hier. En dat is echt leeg. Like the sunshine. Eerst die films ranken, maar dat is nog altijd Zal ik top 3. beginnen met mijn minst favoriet? Ja. Dat gaat keiraar zijn. Je gaat echt super boos zijn op mij. Maar ja, ik zeg het is een top 3. Hè. Er moet één iemand... Zwaar. Iemand moet het nummer 3 zijn. En dan Her. Op nummer 2. Phoenix. En dan nummer 1 Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Dat is wel goed. Ja, hè? Mijn emoties zijn er ineens allemaal uit. Allee, dag je vriend.